prachtige egen met een dremerige blik. Farah is mooi. En het wil ze inzetten voor de wraad. Dus bij hem in Boetenpost zocht ze benne foto's van een tijd dat ze hielendal net tocht onuiterlijk. Wie vroeger echt kreeg een jonkje. Wie kreeg ook foto's van de boerderij. Ja. Daar wie in wel iets aan een biatje. Ze wil altijd met de jongens aan het voetballen. Ja, en, in een modderbiatje en in beem klimmen. Dus, Poppen boezen net haar, die kwamen in de kast door, moest op slot, want toen was het maar aan die poppen eruit kwamen. Dus die moest niks voor famkes dingen hebben. Maar op een gegeven stuit wordt het duidelijk. Farah valt op. Eigenlijk kwam vanuit de middelbare school. Toen zeg ik, nou ja, op social media, dat is steeds wat vaker op de fotogangs met vriendinnetjes. En vanuit daar word ik steeds vaker benaderd door fotografen. Farah groeit op in Boetenpost bij haar Frieske mem en Pakistaanse heid. Daarom had ze ook al een keer meedoen aan de verkiezings voor Miss World voor Pakistan. Ze was tweede. Miss World Nederland kan net omdat ze net lang genoeg is. Maar voor Miss Earth kan het correct. Ik ben precies ingestandig, ja. Het is net de wichtigste reden om een Miss Earth mee te doen. Ze wil haar inzetten voor een betere wraad. Ik ga zelf daar heb ik een achtergrond in. Ik heb Europese studie gestudeerd. En dan heb ik onderdelen die in environmental awareness. En echt het greenen van de wereld. Dus op beleidsmatig niveau heb ik wel wat in te brengen. Dus wat dat betreft is het wel een leuke koppeling. Maar Safir is nog net. De finale van Miss Earth Nederland is in juni. Nou, dat zien we wel. Natuurlijk, ik vind ze de beste, de mooiste dus. Maar ja, dat kan ik zelf net beslissen natuurlijk. Hè. Dit wie wacht ze wel op. Wie hoop je het beste, hè? Ik denk dat we toch benijd binnen hoe het is als een mis te vast komt. Ken dat even? Ja, dat kan zeker regeld worden, ja. Nou, doe maar. Let's go. Nou Simone, dit ben ik als mis. Maar eigenlijk is er helemaal net zo volle verhoren. Want ik ben nog gewoon Farah uit Boetenpost. En als de jury goed naar deze eigen zucht, dan kan het toch net meer misgaan?